Ja, wij vinden het eigenlijk net bijzonder, want wij vinden het heel normaal dat je dingen samen doet. Mariska Wieringa en Jan-Willem Sietsma zijn duo-listloekers voor het CDA Tjextra-deal. Together vieren ze campagne op hun knalgroene tandem. Wie bent ook zichtbaar, dus het is een, want wie ben wel een green gevaart als we zo fietsen komen, want de fiets is net alleen een green, maar wie ben zelf ook green. Of tenminste onze jas of onze trui. Maar een tandem is aan de ene kant ook niks nice, want er zijn wel vol meer tandems. Maar het is gewoon leuk om het als tandem letterlijk te doen. Wie doen het met elkaar. We proberen zo vol mogelijk te geren de dingen te doen die normaal sprutsen toch een listloeker alleen het niet worden. Er zijn meerdere dingen zijn er op de planning. Wij maken sowieso onze dorpentour nog aan. Dus de Trienwoorden onder oren komt nog om bod. Daarnaast gaan we nog appels uitdelen. Wij gaan flyeren. Onkomende zaterdag gaan wij together onze eerste verkiezingsboord plaatsen. Dus ja. En als ze willen weten we binnen, volgen dan ook de sociale mediakanalen, want wij houden onze dorpentour horen wij bij. Nou, uiteindelijk geven we er natuurlijk voor, gaat het er net om dat ik de meeste stem krijg of dat Mariska de meeste stem krijgt. Waar het om gaat is dat wij natuurlijk namens onze partij een boodschap te verkondigen hebben. En wij willen graag dat onze partij zo vol mogelijk stem krijgt. En het liefste ik dus dat ik onze oren 19 kandidaten die het op een lijst hebben, ik een heel soort stem krijg.